Skin Glance van Sima Jimidar. Die heeft er vandaag een pracht van een project uitgevoerd bij Kindertehuis Hoop voor Kinderen. Voor de tienermeisjes van het kindertehuis is er vandaag informatie verzorgd over het reinigen van uw gezicht en ook nog het aanbrengen van een masker. Nou, ze hebben wat tips gehad hoe hun gezicht te verzorgen, hoe hun gezicht te reinigen. Want het is altijd belangrijk dat u uw gezicht toch wel goed verzorgt om er stralend eruit te zien. Vandaar dat ze dit project dan ook hebben gehouden, gecombineerd met lekker eten en drinken. Sima Jimidar die geeft er verder aan dat dit project geheel gefinancierd is geworden door Skin Glance, maar ook in samenwerking met andere actoren die vandaag zelf hier aanwezig zijn geweest om ook een bijdrage te leveren aan dit project. TBN Prime Alert die was er ook aanwezig. We legden voor u het volgende verslag vast met beelden van Raj Mahango. Een leuke verrassing voor jullie. Wij zijn hier van... Mag ik praten? Mag ik het nou? Oké. Mijn stem is een beetje oud vandaag hoor, want ik heb een beetje veel gesproken. We gaan het met z'n allen doen. Het gaat vandaag om een motivational talk. Ik ben Sima Jimidar van Skin Glance. Ik heb een bedrijfje, dat heet Skin Glance. En daarmee verdienen wij onze centjes. En ons bedrijf maakt mensen mooi. We gaan huid van mensen. Je weet, je hele lichaam heeft toch huid? Overal heb je huid, je gezicht, je armen, je benen, je lichaam, alles heeft huid. Oké, en dat is wat wij verzorgen. Wij zorgen ervoor dat we er allemaal mooi en verzorgd uitzien. En vandaag hebben ze me gevraagd om met jullie te komen praten en te vertellen dat als je een droom hebt en je gelooft in je droom, dat je ook geld ervan kan verdienen en later ook iets ermee kan doen. Snap je? Je kan ook anderen blij maken. Want wij verdienen onze centjes en we geven weer terug aan jullie. Toch? Dus wat gaan we doen? We gaan niet alleen vertellen, we gaan je ook een gezichtsbehandeling geven. En we hebben een modelletje meegenomen. Schat, hoe heet je weer? Vijayta gaat het voordoen. Wij gaan vertellen en Vijayta gaat het allemaal doen. En precies wat Vijayta doet, gaan jullie ook doen. Maar als je een ketting of een oorbel aan hebt, dan ga je jezelf een beetje oud doen. Dus het is beter als je je ketting en je oorbel uitdoet. En je haren allemaal naar achteren doet. Kan dat? En ik zie iemand met iets op het voorhoofd dat ook even weghaalt. Dan ga je je voorhoofd ook heel goed mooi doen. Zometeen, kijk, nu zie je toch je huid als je naar je spiegel kijkt. Zometeen zie je je gezicht niet meer, maar dan ben je helemaal wit. We gaan iedereen wit maken. Ja, maar het gaat je huid verzorgen. Het gaat je huid schoonmaken en het gaat hem vitamine geven. Ja? We gaan niet krabben aan de puistjes. Dat doen we niet. Oké? We gaan nou verdelen. Iedereen krijgt van ons een beetje masker. Ja? Het wordt verdeeld. Vijayta, jij als eerst. Zo, Vijayta, je weet hoe dat gebeurt toch? Ga je voorin staan en dan ga je het even voordoen. Kijk, ze staat, ze heeft haar masker. Je hebt het spiegel, zet je spiegel zodanig dat je je gezicht kan zien. Zet je spiegel op tafel, regel op je bakje. Iedereen zijn spiegel regelen op bakje, zo. Juist, ja. Oké, je neemt een beetje masker. En dan ga je nu smeren. Kijk in de spiegel, kijk wat zij doet. Maak jezelf helemaal mooi wit. Op je ogen, onder je ogen. Pak maar, kijk maar, kijk, ik pak ook, kijk. Zie je? Ik neem ook. Het voelt heerlijk aan. En hij ruikt zo lekker. Ruik hem. Maak jezelf helemaal wit voor je hele gezicht. Nee, nee. Schatjes, met één hand. Met één hand. Iedereen. Helemaal mooi dik wit. Keer je even om laten kijken toch? Kijk, het moet helemaal zo worden. Zie je? Dik, kijk maar.
weet je ja, als je puistjes hebt, gaat het branden. Het gaat je puistjes drogen. Schat je hiervoor in het wit nog meer. Dik, dik. Alles moet erop. Je papier moet helemaal leeg zijn. Als je klaar bent, is je papiertje helemaal leeg. Kom op, alles zetten. Alles, kom op. Aita, kijk maar. Kijk het voorbeeld. Zo moeten jullie zijn. Iedereen. Kom dan je lippen ook. Alles wat je hebt. Kom smeren. Ja. Zo mooi zetten. Alles. Jij zet er. Dan moet je kijken, die ene zet zo weinig. Vlak bij S. Ja. Ja. Om die mooie lippen te krijgen toch? Zo gaan die lippen voeden. Mevrouw Jimidar, terwijl ze bezig zijn, ja, kunnen we dan even, waarom dit project? Nou, er is mij gevraagd om een motivational talk te doen voor deze kinderen. En toen hadden wij gedacht, we gaan het een beetje op een andere manier doen. We gaan de motivational talk niet doen alleen als een motivational talk, maar we gaan het combineren met een gezichtsbehandeling. Omdat mijn bedrijf nou eenmaal hiermee bezig is, met huidverzorging. En dan krijgen ze op die manier ook een keertje een leuke gezichtsbehandeling erbij. En dan zien ze ook wat het is om je huid ook te verzorgen. Kijk, dat moet je ook leren. Al ben je in een weeshuis, je moet het ook leren om het weten te doen, toch? En vandaar dit. En daarnaast hebben we gedacht, we gaan niet alleen een talk komen doen, we gaan ze ook eten en drinken geven. En we wouden het eigenlijk op een heel andere manier afsluiten, muzikaal afsluiten. En we hadden de zanger Damaru bereid gevonden om dat voor ons te komen doen. Maar jammer genoeg, bij deze moet hij afmelden omdat zijn vader is komen te overlijden. Dus ook gecondoleerd aan de familie van Damaru en iedereen. Dus we gaan het op een heel andere manier moeten afsluiten dan wij eigenlijk gepland hadden. En ik hoop dat de kinderen, u hoort het en u ziet het, het is best wel leuk. De kijkers gaan het ook zien. Iedereen wordt dan met het Skin Glance masker helemaal wit en helemaal goed verzorgd voor vandaag. En we gaan daarna natuurlijk ook gaan scrubben. We gaan ze leren hoe dat moet. En ze krijgen dan ook een gezichtscrème dat ze gaan moeten opsmeren zoals het hoort, een dag- en een nachtcrème. Mensen zullen zich wel afvragen, mevrouw Jimidar, mogen ze wel een gezichtsmasker op zo'n jonge leeftijd? Natuurlijk, kinderen vanaf 9 jaar. Iedereen moet zichzelf kunnen verzorgen. Kijk, en de tieners, het zijn een groep van tieners die we nu hier hebben last van jeugdpuisjes, jeugdpuisjes die komen nou naar buiten en het is wel leuk dat ze het mogen doen een keer. En dan voelen ze ook, want we weten ook dat het financiën tegenwoordig en ook voor deze kinderen, ze hebben het al in een moeilijk parket. En van tijd tot tijd zo'n behandeling is best wel leuk. We kunnen het ook niet elke dag voor ze doen natuurlijk. Maar wanneer het zo een keertje gevraagd wordt, zijn we bereid om de mensen te helpen. En vandaar dit. En Tipjes mee hoe hun gezicht te verzorgen of te reinigen. je huid te verzorgen en te reinigen, ja. Ja. Het is hartstikke nodig voor iedereen, ook voor hun. Ook voor hun. Want we gaan ervan uit, niet alleen omdat je in een weeshuis zit dat je daar blijft. We gaan verder. Je ontwikkelt je eruit. Want wij allemaal die hier zijn ook het voorbeeld van een arm gezin. Wij komen allemaal, ook Tanuja Algu komt uit een arm die zichzelf heeft opgebouwd en vandaag ook nog een eigen bedrijf heeft opgezet. Zij doet cateringsbedrijf, Suraj Kali. Ook weer hetzelfde Romeo, bekend als Romeo King. Die heeft zichzelf ook opgebouwd om te komen uit de situatie. En zo kunnen deze kinderen ook een voorbeeld aannemen om te studeren en zichzelf op te bouwen, uit de situatie te komen. Het kan, het is mogelijk. Geloof hebben, belief hebben in jezelf en je studie niet vergeten. Is het de eerste keer dat jullie een dergelijk project uitvoeren bij een kindertehuis? Nee, voor ons is het niet de eerste keer, het is de zoveelste keer. Het is de zoveelste keer. Het is ontelbaar, ik kan het ook niet meer tellen om te weten hoeveel keren we zijn geweest. Wat is de genoegdoening bij een dergelijk project? Zometeen gaat u aan het eind zien met de gezichten en blije gezichten en feedback die we terugkrijgen is altijd leuk. Is altijd leuk. Giving back to the community is always nice. Het voelt gewoon goed. Hoe wordt dit project gefinancierd? Zoals we altijd zeggen, Skin Glance is een bedrijf, is een Surinaams bedrijf. We werken hier, we verdienen en we geven terug aan de samenleving. En hetzelfde ook van de andere bedrijven. Dit is gewoon een project van de groep zelf. Van de crew die hier aanwezig is. Ook Esseline Pandey heeft een steentje bijgedragen, Suraj Kali. Tanuja Algu, die heeft staan koken vandaag.
Al het eten wat u hier ziet, komt ook van hun. We hebben eten voor ze gebracht, we hebben fruit gebracht, want we weten ook, fruit hoort er ook bij. En ja, alles bij elkaar genomen is gewoon van de crew zelf, van onszelf. En dit was TBN Prime Alert van zaterdag. Heeft u nieuws, dat kunt u bellen, sms'en en of appen op 874-93. 874-93. E-mailen kan naar tbn@radiotershul.com. Bedankt voor het willen kijken en graag tot maandag een prettig weekend.